Ik dank u wel voor de aandacht en het geduld om nog steeds naar mij te luisteren, want ik zag de blik al afdwalen naar de werken naast mij en terecht. Ik houd mijn mond, ik laat u lekker wandelen. Dank u wel. We zijn nu in de Bussel, het theater in Oosterhout. En in de foyer. En wat is hier vandaag te zien? Er is een expositie, die is georganiseerd door de Heemkundekring. En door Wim Vermeer. En dat ben jij zelf? Dat ben ik zelf. Ze hebben naar mij gevraagd of ik alles wat ik in 50 jaar zo'n beetje gedaan heb en gemaakt heb, om dat te exposeren. Oké, okay. En nou zien we hier een hele bijzondere combinatie van foto's, gecombineerd met schilderwerk en geshopt. Hoe lang heb je daarover gedaan om dit bijzondere werk, om dat hier allemaal zo te krijgen? Hoe lang heb je erover gedaan om al die schilderijen? Ik heb een maand of drie geschilderd op die fotoschilderijen. Een flink klusje. En dat is en lijsten eromheen moeten maken. En dat is best een hoop werk geweest, ja. Ja, heel bijzonder. Drie maanden, dikwijls ook wel nachtjes erbij gepakt. En nou zag ik ook niet alleen fotografie en schilderen, wat er sowieso wel een bijzondere combinatie is. Maar je doet ook iets met klokken. Hoe ben je ooit met klokken in aanraking gekomen? Wij trouwden in 1970 en toen vroeg me Jan, ik zou best zo'n Franse comptoise willen hebben. Ik zeg ja, nou ja, die dingen die kosten 1100 gulden toen de tijd. En ik zeg, zullen we eerst een nieuwe paar stoelen kopen? Dat lijkt me verstandig. En van het een kwam het andere. 10 jaar later kwam ik op een rommelmarkt in Geertruidenberg zo'n klok tegen. En dat was het begin van een nieuwe fase in jouw multitalent. En het is ondertussen, dames en heren, hij heeft 70 comptoise klokken thuis hangen. Die gelukkig niet allemaal lopen op dit moment. Ze kunnen wel lopen, maar ze slaan niet. Want anders, zei Wim gisteren, dan kunnen ze de carillon hier in de stad wel weghalen. Dit is de keukenmuur van mijn oma. Daar zit een spuit. En ik kreeg van de mensen regelmatig weer geld om te schilderen. Tot ik op een gegeven moment dacht, ja, ik wil nou toch ook wel eens wat terug doen. Toen heb ik een schilderijtje gemaakt. Andere kant. En dat heb ik ze een cadeau gegeven. Ze zei, leuk. Maar er zit geen gat in om op te hangen. Pakte een schaar, maakte er een gat in. Ze haalden dit. En ze hingen hem op de keukenmuur. Maar die spijker zat er al. Wat was nou het probleem? Daar hing, wees slim, gebruik glim. Dat was een schoenpoetsdoosje. Zat er dit al opgehangen? Oh, dat schoenpoetsdoosje. Dat was eigenlijk ook wel belangrijk voor haar. En ze zegt... En dat heeft zo jaren... heeft dat in de keuken gehangen. Nou had ik twee dingen kunnen doen en ik had daar natuurlijk op in kunnen gaan. Ik had tegen mijn oma kunnen zeggen van... Ja, oma, maar daar hang je toch niet voor een schilderijtje wat ik voor jou gemaakt heb. Maar oma had daar geen problemen mee. En ik toen ook niet meer. Want ik wist dat er op een gegeven moment... Ja, dat er concessies gedaan moesten worden in het leven. Dat begon ik met mijn 8 jaar. Door dit kistje en dit schilderijtje begon ik dat te leren. Ik was mijn oma daar eigenlijk best wel dankbaar voor. En voor de rest heeft dit ding... mijn hele leven eigenlijk wel een beetje karakteristiek, heel dikwijls in gedachten geweest. En vooral voor mijn gezin. Want ik heb dit kistje heel dikwijls bij hun voor neus gehangen. Maar niet helemaal waar. Want ik stond daar niet zomaar stil. Maar het is wel zo.
En daarvoor bedankt, Marian. Sas en Isu. Dat was het. Laat bij Janke de Rotte niet bij. En de expositie, hè, want die is ter ere van jouw 50 jaar fotograaf zijn eigenlijk. Hè, daar is het mee begonnen. Ja. Tot hoe lang duurt die nog? En wanneer kunnen de mensen het bezoeken? Ze kunnen overdag terecht in de, als de bus gewoon geopend is uiteraard. En s'avonds is de bus ook geopend. En die duurt van 15 oktober tot 4 november. Okay, dankjewel. Dat is 3 weken.